Goedendag, meneer. Goeiedag. Ik zou klacht willen indienen tegen mijn buurman. Oei, wat is er gebeurd? Volgens mij jacht hij in mijn tuin. Ik heb patronen gevonden van een jachtgeweer in mijn tuin. Dus, en ik maak me zorgen om mijn kinderen dat die neer zouden kunnen geschoten Dat is worden. wel gevaarlijk, hè? Ja. Nee, ik zal u bij inspecteur Bules... Die is vrij. Ik zal u naar daar brengen. Die zal u verder helpen. Volgt u mij maar. Ik heb kinderen en ik heb gewoon schrik dat die een van mijn kinderen gaat neerschieten. Hè. Deze moet echt stoppen. Hè. Dat kan gewoon niet meer. Erik, Ja? heb je even tijd? Ja, zeker. Ja, meneer wil hier een klacht neerleggen. Goedendag. Erik Bules. Pieter van der Rijk. Ja, vertel maar. Het zit zo, ik heb een buurman en die jaagt regelmatig op zijn terrein. Maar nu blijkt dat hij in mijn tuin ook jaagt. Ik heb vanmorgen kogelhulzen gevonden in mijn tuin. En ja, ik maak me echt wel zorgen om mijn kinderen eigenlijk. Ja, dat begrijp ik. En u kent een buurman een beetje? Of, Ja, die woont 300 meter verder achter het bos. Ah ja. Daar woont hij. Ja. Nu, weet je, ik ga straks bij u langskomen als mijn collega ook terug is. En dan zullen wij bij u thuis de klacht komen acteren. En dan zullen we zeker eens bij uw buurman langs gaan om daar ook een ondervraging te doen. Dus, Nee, dat is goed. Volgt u mij maar. Ik ga nog uw gegevens en de gegevens van uw buurman noteren. Ja, dat is Oké. goed. u bent van de voormiddag thuis? Ja, ik ben thuis. Ah, wel, dan zullen we binnen... Alvast bedankt voor de moeite. Ja. Ba-da-da-da-da.